Welkom in de beeldende wereld van Johan Herman. Hij combineert persoonlijkheid met levenservaring. Hij is speels, maar toch ernstig, en zijn levensstijl typeert zich door een uitgesproken eenvoud. Zijn speelsheid komt tot zijn uiting in de humor die zijn werken uitstralen. Het werk wordt na een eerste biscuitbak geglazuurd. Daarna volgt het bakproces in een specifieke RAKU-oven, die wordt gestookt met propaan. En de temperatuur bereikt tot ongeveer 1000 graden. Vervolgens wordt het werk uit de oven gehaald met een speciaal ontworpen RAKU-tanger. Ja. Terwijl het werkstuk nog heet is en gloeit, wordt het geplaatst in een metalen ton gevuld met houtvezels die we dan afdekken. We plaatsen het beeld in een ton of een veldoven op een laag schavelingen. De speling van de vlammen bezorgt het beeld meestal levendige kleuren. Johan Herman hanteert eveneens op een eigenwijze manier een materie die velen boeit en heeft geboeid. Kenmerkend voor zijn figuren, die opvallen door een eenvoudige en bij wijlen rudimentaire vormgeving en door de vierkante weergave van de aangezichten van zijn menselijke figuren, is hun door humor bezielde anekdotiek.